Zo'n hoorn, zo'n posthoornslak. Kan je op blazen? Ja, kijk, dit is zo'n gedraaide hoorn. Met skepnetten, amers en vergrootglas in de omslag gaan de band de komende dagen op zoek naar wetterlibben. Dat doen ze op meer dan 100 plekken in het land, zei ik bij Oentjerk. Een activiteit die in het teken staat van de zogenaamde slootjesdagen. Troch de band uitziekje te letten welke besten er in het wetter zitten, wil IVN Natuureducatie te weten komen hoe de wetterkwaliteit is. Wij merken dat ben als ze hier boeten bezig zijn, gelijk helemaal gefascineerd zijn door wat er boeten gebeurt. Dus ze zitten in een hele ooromjouwing dan alleen nog maar op de squallen. Zo, wat is je hoofd groot aan de maren? Wat is jouw... Oh! In Oentjerk dienen de ruwet zo'n 74 squallenbanen aan de slootjesdag mee. Elske wie er een van en wie ik bot te spreken over de activiteiten. Dan hielden we een bingo-kaart. En dan moesten we al jaar opdrachtjes doen. En dan konden we ook een bladje onder een papier lezen. En dan konden we een krietje daardoorheen vrouwen. En toen hielden we het bladje op het papier. Elisabeth Hoekstra is natuurgids en waard vregen om mij de band het leven in de sletten bij Oentjerk te besjen. Als je workshops geeft, dan komen altijd kinderen die met hun ouders al geïnteresseerd zijn in de natuur. En als je de klasse ingaat, dan bereik je ook die kinderen die dat van huis uit niet krijgen. En dat enthousiasme en die verwondering en die liefde over te brengen voor de natuur en dat alles met elkaar samenhangt en dat we daar goed voor moeten zorgen. Ja, dat hoop ik over te dragen en dat vind ik gewoon heel leuk om te doen. En als dat dan ook nog een baan kan zijn, ja, dan is het alleen maar leuker. En dan kan ik hem gewoon weer in terugstoppen. Cool hè? Dit noem je ook wel een Lego-plantje.